Max lag die nacht wakker. Hij stond op en ging bij het raam kijken. De straat lag er doodstil bij en door de wolken scheen wat maanlicht op het stille dorp. In de verte kon hij zelfs de toren van de kerk zien, die net op dat moment 10 uur sloeg. Ineens kreeg hij een beangstigende gedachte. Hij kon niet wachten tot de volgende dag en ging naast zijn vader op bed liggen. Papa, word wakker. Ik moet je iets belangrijks vertellen.